Provincie zoekt naar mogelijkheden om verbreding Maas en Waalweg te financieren. Het is heel vervelend om dat te zeggen, maar het geld is er gewoon niet. En verder in het nieuws vandaag. Vrijheidsmuseum zoekt ook getuigen van aanleg begraafplaats en voetganger aangereden op de A15 bij Valburg. Nu de provincie Gelderland eindelijk besloten heeft om een deel van de gevaarlijke Maas- en Waalweg te verbreden, lopen ze al meteen tegen het eerste probleem aan. Er is geen budget voor. Het plan is om de provinciale weg te verbreden tussen knooppunt Ewijk en afslag Druten. In een poging om toch geld bij elkaar te krijgen, wordt er nu gekeken naar Den Haag en naar de omliggende gemeenten. De toestemming voor uitbreiding van 2 naar 4 rijstroken met een middenberm en verkeerslichten bij het tankstation is een miljoeneninvestering en dat geld is er dus niet. Het is heel vervelend om dat te zeggen, maar het geld is er gewoon niet. Wij hebben een potje vrijgemaakt van 30 tot ja, 32 miljoen ongeveer, dacht ik, voor verkeersveiligheid. Voor het oplossen van allerlei verkeersonveilige plekken in de provincie. Ja, en als we dit zouden gaan doen, dan ben je in één keer het hele bedrag kwijt. Dus dat gaat niet. Daarom richt de provincie zich nu tot het Rijk. Nou, wij gaan lobbyen bij het Rijk om daar gewoon meer geld te krijgen. En dan gaan we kijken of we voldoende bij elkaar kunnen krijgen. Maar dat zal de toekomst uitwijzen. De provincie hoopt dat zij bij het vernieuwde ministerie van Infrastructuur en Waterstaat in aanmerking komt voor een extra bijdrage. Nieuwe ronde, nieuwe kansen. Ja, nieuwe ronde, nieuwe kansen misschien. Ja, nou, dat weten we niet. De eerlijkheid gebiedt natuurlijk te zeggen dat het ministerie ook nu heeft aangegeven van het geld is weg. Er wordt veel, of is weg, maar wordt anders besteed. En met name het onderhoud krijgt veel aandacht van het Rijk. Want bijvoorbeeld allerlei allerlei gedeelten van onderhoud, bruggen enzovoorts. Dat gaat heel veel geld opslokken en men heeft dat enigszins onderschat. Dan zijn er natuurlijk ook nog geluid- en milieuaspecten waar de uitbreiding mee rekening moet houden. Op welke termijn kan de realisatie van de uitbreiding worden verwacht? Ik doe daar geen uitspraak over. Wanneer dit stuk van de Maas- en Waalweg zou worden opgelost, dan is er nog steeds het laatste stuk tweebaansweg vanaf de rotonde van Puiflijk naar de Prins Willem-Alexanderbrug. Dit gedeelte is niet meegenomen in de uitbreiding. Het eerste doel is vooral doorstroming en veiligheid, maar ik weet wat u bedoelt. Daardoor wordt het ook weer interessanter om hier langs te gaan. Daardoor zouden we meer verkeersbeweging krijgen. Maar goed, eigenlijk zou je dan... daar zijn de meningen ook over verdeeld. Maar zolang de Googles van deze wereld dus door aangeven dat dit de snelste weg is, ja, dan krijg je vanuit de A15 naar de A73 krijg je bijna automatisch deze route. Dus dat blijft eigenlijk zo de beste oplossing om het hele traject vierbaans te maken. Het Vrijheidsmuseum in Groesbeek is op zoek naar ooggetuigen van de aanleg van de Canadese begraafplaats in 1945-1946. Er is dankzij initiatieven zoals Faces to Graves al veel bekend over de militairen die op de begraafplaats liggen. Maar tegelijkertijd is er weinig bekend over de mensen die destijds mee hebben geholpen met de aanleg van het Canadese begraafplaats. Het Vrijheidsmuseum probeert hier nu verandering in te brengen via een speciale oproep. Zo hopen hiermee nog levende mensen die de aanleg van de begraafplaats hebben meegemaakt te bereiken of hun kinderen te kunnen benaderen om de verhalen alsnog te documenteren. Nou, we zijn verhalen aan het verzamelen over de begraafplaats voor toekomstige projecten. Daar is eigenlijk al heel veel over bekend, want er is al onderzoek gedaan door lokale historicus Gerry Driessen, maar niet over de ervaringen van mensen die begraafplaats hebben aangelegd en die de soldaten hebben herbegraven daar. Voor welke specifieke projecten het museum de verhalen nodig heeft, mag nog niet verklapt worden. Omdat we nog niet zeker weten of het doorgaat, maar het zou gebruikt kunnen worden voor tentoonstellingen, boeken, artikelen of andere dingen. Het meeste onderzoek tot dusver is gedaan door historicus Gerry Driessen, die een boek schreef over de aanleg van de begraafplaats. Het gaat veel over de technische aanleg en de grond. En die persoonlijke verhalen, daar willen we nog wat meer van. De verhalen kunnen ingezonden worden door het museum te bellen of te mailen naar collectie@vrijheidsmuseum.nl.
In beide gevallen wordt er daarna een afspraak gemaakt om het hele verhaal te horen. Het Vrijheidsmuseum hoopt nog vele verhalen binnen te krijgen voor juli 2024. Nou, in een van onze bronnen zit al een kort citaatje waarin een man vertelt dat hij in Duitsland die soldaten moest gaan ophalen en dat een houten graf aan de soldaat werd vastgebonden, zodat hij op weg naar de begraafplaats de naam en het nummer erbij bleef. Nou, dat is al een heel pijnlijk schetsend beeld van hoe dat ging. Maar dat is het enige wat we weten en er moet meer te vertellen zijn. Op de A15 bij knooppunt Valburg is vrijdagochtend een persoon aangereden. De snelweg richting Bemmel was daardoor volledig dicht. Het incident gebeurde iets voor 11 uur toen een persoon zijn auto op de vluchtstrook parkeerde en uitstapte. Meerdere getuigen zijn gesproken en uit verder onderzoek moet blijken of het gaat om een ongeluk. Het slachtoffer is met ernstige verwondingen met spoed overgebracht naar het ziekenhuis. Tegen een 32-jarige man uit Rotterdam is donderdag 12 jaar cel geëist voor een fataal steekincident bij winkelcentrum Hatert in Nijmegen. Daar kwam eind vorig jaar een 38-jarige Arnhemmer bij om het leven. De 61-jarige vader van de slachtoffer raakte gewond. De verdachte verklaart tijdens de zitting dat hij tijdens het incident zijn stiefdochter wilde beschermen, waar de mannen het op gemunt zouden hebben. Het Openbaar Ministerie trekt dit in twijfel. Het OM is ook niet overtuigd van noodweer en acht dit op geen enkel moment tijdens de meerdere gevechten bewezen. Vierdaagsebed.nl doet een oproep aan zowel deelnemers aan de Vierdaagse als inwoners van Nijmegen. De organisatie zoekt nog inwoners die een logeerplek kunnen bieden aan een Vierdaagse wandelaar. Tegelijkertijd laten ze de deelnemers weten dat er momenteel ook nog enkele plaatsen vrij zijn. Jaarlijks koppelt de organisatie wandelaars aan beschikbare logeeradressen. Voor vragen en aanmelden kun je terecht bij de City Store Nijmegen. Half mei trok wethouder Brom zijn voorstel terug voor nieuwe regels rondom de vergunningen voor een ligplaats voor schepen bij de Lindenberghaven. Hij gaf aan booteigenaren onvoldoende mee te hebben genomen in de plannen. En daarom beloofde hij dat er direct aan de slag moest worden gegaan met de nieuwe vergunningverleningen. Wethouder Brom beloofde dat er op korte termijn met de scheepseigenaren in gesprek wordt gegaan en dat hij zijn nek zelf hiervoor uitsteekt. Want het is te vaak fout gegaan. Eigenaar Leon Berkers van Opus Sintje heeft dit gesprek gevoerd. Daar is vooralsnog niks uitgekomen. Ik weet dat er na het gesprek wat wij gehad hebben, een week daarna hebben de burgemeester en wethouders bij elkaar gezeten om dit verhaal nog eens te bekijken en te beluisteren naar elkaar toe, neem ik aan. Daar hebben we geen terugkoppeling van gehad. Ik weet eigenlijk niet of dat gebruikelijk is, maar daar wachten we eigenlijk nog op. Dus nog steeds geen duidelijkheid voor de scheepseigenaren. En dit doet iets met hen. Voor de gezinnen die op de boten leven en werken is het van groot belang dat zij uitsluitsel krijgen. Ik denk dat de wethouder heel duidelijk aangegeven heeft, en ook naar aanleiding van de vraag van onder andere iemand van de VVD, dat er een duidelijke vraag ligt over dat we op zo kort mogelijk termijn uitsluitsel krijgen. Dus ik denk dat dat gaat gebeuren, want ik heb eigenlijk we hebben een prima gesprek gehad samen. En ik ga ervan uit dat er op heel korte termijn een vervolg komt en ook eigenlijk gewoon een oplossing komt. Ook de inmiddels 74-jarige Gijs Hak probeert zijn schip al jaren te verkopen om eindelijk zijn pensioen in te gaan. Maar door de onduidelijkheid over de vergunningen blijft dit nog even uit. Net zo belangrijk als voor mij, maar voor Gijs is het in die zin belangrijk, omdat hij gewoon op leeftijd is. En zolang hij geen vergunning heeft, kan hij niet verder met het stuk van zijn leven wat hij nog heeft. Toch brengt het ondanks de onzekere tijd ook positieve dingen met zich mee voor de community die werken en leven bij de verschillende schepen. Maar de samenhang, het samen zijn van zo'n community, daarvan zou ik bijna zeggen, komt het eigenlijk ten goede. Want we zijn eigenlijk nog meer en sterker bij elkaar gaan staan. Maar goed, de reden waarom is natuurlijk wel een beetje jammer. En ondanks het lange wachten blijft Leon positief. Maar, diezelfde onzekerheid die blijft. En volgens mij hebben wij op een aantal verschillende manieren aangegeven
dat je er rondom die Europese wetgeving ook anders mee om kunt gaan. Een ruimte die er is, is onder andere op maatschappelijk vlak. Los van dat wij een hoop jeugd ruimte geven om hier hun kunsten te vertonen in allerlei verschillende vormen, hebben wij ook altijd rondom elkaar een aantal mensen die of moeilijk aan een baan kunnen komen of op een andere manier zeg maar geholpen worden om hier een plekje te vinden of om opnieuw weer in een ritme te komen, om aan het werk te komen. Dus op maatschappelijk vlak denk ik dat wij wat in te brengen hebben. Het Nijmeegs Humanistisch Verbond staat vandaag in het zonnetje op de dag van het humanisme. De organisatie die volgende week haar 75-jarig bestaan viert, zet zich al jarenlang in voor het bevorderen van menselijke waardigheid en het bieden van inspiratie bij levensvragen. Een humanist probeert met gevoel en tegelijkertijd ook met redelijkheid in het leven te staan. Hierbij vinden humanisten het belangrijk altijd in gesprek te blijven met de ander, juist als meningen verschillen. Elkaar zoveel mogelijk accepteren en naar elkaar luisteren staat centraal hierbij. In principe is het zijn humanisme staan open voor vele denken en samen spreken en samen leven met toch enige verschil van inzichten. Maar natuurlijk niet alle spectra van wat er in de wereld gebeurt is voor een humanist ook acceptabel. Geweld, onderdrukking zijn juist niet acceptabel. Dus persoonlijke vrijheid van jezelf, maar ook van anderen. Zelfontplooiing. Iets wat onder de jeugd lastiger lijkt te zijn, luisteren zonder gelijk een oordeel te vellen. Veel mensen willen vooral hun eigen verhaal doen in plaats van het gesprek met de ander aan te gaan. Het Humanistisch Verbond hoopt die verandering in te brengen. Het is in 1946 landelijk opgericht. En geleidelijk aan zijn er dan natuurlijk over heel Nederland leden gekomen. In 1949 namen drie Nijmegenaren het initiatief om een eigen afdeling op te richten. Het besluit werd genomen in een vergadering waar destijds 30 mensen bij aanwezig waren. Inmiddels heeft het Nijmeegs Humanistisch Verbond wel wat meer leden. We hebben op dit moment hier in Nijmegen 550 leden ongeveer. Maar als wij een bijeenkomst beleggen, dan komt er geen 10%. Er komen meestal zelfs minder dan 20 mensen naar een bijeenkomst. Waar deze lage opkomst precies aan ligt, weet secretaris Penningmeester van Rossum niet. Het lijkt erop dat heel veel leden zijn eigenlijk lid als ondersteuning. Ondersteunend lid. Die willen weliswaar het gedachtegoed ondersteunen. Die willen de positie van de humanist ondersteunen. Maar humanisten zijn heel erg individueel. Het idee om samen te komen is beperkt aanwezig blijkbaar. Het was vandaag nog even doorbijten, maar de meeste buien hebben we inmiddels wel gehad. En dat is mooi, want er staat me toch een portie mooi weer klaar. Morgen blijft het droog, wel is er wat bewolking, maar tegen de avond lost deze op en schijnt de zon volop. Heel aangenaam weekend weer dus en alles bij zo'n 20 graden. Zondag gaat er nog een schepje bovenop. Het weerbeeld is hetzelfde, maar de temperatuur gaat naar zo'n 23 graden. Als we stiekem alvast naar de volgende week kijken, komt de zomer echt naar Nederland. Maandag 25 graden, dinsdag en woensdag zelfs 27 graden. Tot zover het RN7 regionieuws van vrijdag 21 juni. Kijk voor het laatste nieuws op rn7.nl en in de gratis RN7 app. Daar vind je momenteel ook een video over onze radiozender RN7NL en waarom dat juist nu het luisteren waard is. Maandag zijn we weer bij je terug, dus ik zeg een heel fijn weekend en tot dan.